Vandaag een bijzondere dag. We staan hier in de stralende zon. En we gaan vandaag de koninklijke onderscheidingen van dit jaar uitreiken. Het zijn er 5 in Beverwijk, 1 in Wijk aan Zee, 4 in Beverwijk. Dus een bijzondere dag. Een dag dat ik zelf ook altijd licht nerveus ben, maar het wordt vast ontzettend leuk. Volgaan. Kom aan de deur. Ja. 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 Ik ben Martijn Smit, burgemeester van Beverwijk. En we graag naar de binnenkant. Mag dat of niet? Ja, graag. Is het druk aan het werk? Is het druk aan het werk? Ja, ik ben het werk. Ik heb een keurig kapje op. Ik zit mijn Nederland in beweging voor te bereiden. Ja? Voor het weekend weer. Ja, ja, ook okay. Binnen. Ik regel het. Er staat hier iemand aan de deur, dus ik ga nu ophangen. Goedemorgen. Goedemorgen. Kom voor meneer Slotenmaker. Ja. Komt u verder of... Dag meneer Slotenmaker. Ja, zeker wel, als dat mag. Ja, natuurlijk. Ben ik goed geweest? U ziet er fantastisch uit. Parkinsonvereniging, project Wandellift. En toen heb ik een punt gezet. En de simpele reden dat wij, en dat heb ik eerlijk gezegd nooit meegemaakt, 57 kantjes hebben met ondersteuningen. 57 kantjes van stichtingen, ja, wow. Foundations, ja, ja. Die allemaal zeggen, ja, dit is geweldig. Oh, cool. Enorme waardering voor Olga Commandeur. En aan mij de eer u te mogen mededelen dat het zijne majesteit de koning heeft behaagd. U, Olga Alida Di Vera Commandeur, bij zijn besluit van 13 januari 2021 te benoemen tot ridder in de Orde van Oranje Nassau. Wow. Oh. Enorm gefeliciteerd. Nou mag ik zelf de onderscheiding niet opspelden. Want... Oh, maar hartstikke leuk. Ik ben er ontzettend blij mee en ja, heel trots erop ook. Zo, gaan we weer. Gaan we weer. Hip, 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 hip